Ik heb trouwens een hele leuke vriendin. Hè? Mag ik het één keer hardop zeggen? Ik heb een hele leuke vriendin. Serieus, ik heb een hele leuke vriendin. Ik heb ook een hele mooie vriendin. De truc is alleen dat ze elkaar natuurlijk nooit ontmoeten. Maar... ik heb een hele mooie vriendin. Oprecht een mooie vriendin. Ziet er wel wat vrij oud uit voor de leeftijd. Maar oh, ik hou van antiek. Maar het is wel bizar. Als zij een bus binnenstapt, staan de bejaarden meteen voor haar op. Echt bizar om te zien. Echt, dat is trouwens niet waar, hè? Dat is niet waar. Wel. Maar nee, echt. Nee. Weet je wanneer mijn vriendin het allermooiste is? Elke zondagochtend, dan mogen we uitslapen. En als dan het eerste felle zonlicht, ze door een keertje van de gordijnen naar binnen glipt en over haar gezicht heen strijkt, dan is ze de allermooiste vrouw van de hele wereld. Zie je wel heel goed de snor zitten? Dat wel. Maar... oh, nee. Mijn eigen Ted de Braak thuis. Maar het is... Nee. Dat is niet waar. Elke ochtend samen scheren. Wel leuk. Nee. Ik zei laatst, waarom doe jij niet mee aan het Songfestival? Huh? Nou, dat zei ik niet. Mijn meisje. Je mag zeiken, je mag piepen, je mag mopperen, je mag mieren. Je mag zeuren, je mag malen, je mag mijn vrienden versieren. Je mag mijn laptop gebruiken, mijn creditcard misbruiken. Je mag zelfs naar zweet ruiken. Je mag naar al mijn exen vragen, je mag over hormonen klagen. Je mag zelfs okselhaar dragen. Je mag mij te kakker zetten voor mijn helden. Je mag ze al mijn geheimen melden. Je mag me helemaal verrot schelden. Je mag gillen als een vrouw. Je mag het allemaal proberen. Maar ik ga toch nooit weg bij jou. Want ik ga nooit bij je weg. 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 Ik blijf altijd bij jou. En op een dag gaat de deurbel en staat Doutze Kroes in bikini voor mijn deur. Met de mededeling dat ik haar grote liefde ben. En dat ik samen met haar op een eiland wil gaan wonen. En dat zij alles betaalt. Dat ik nooit de afwasmachine hoef uitruimen. Nooit het dekbed hoef te verwisselen. Dat ik elke zondagavond gewoon naar Studio Sport mag kijken. Dat ze me zelfs een biertje kon brengen. Dat we daarna seks hebben door het hele huis minimaal 6 keer. En dat elke maand alle Victoria's Secret modellen bij ons komen logeren. En poedelmaag door het hele huis heen paraderen. En dat ik er aan bij mag zijn. En als Doutze dat aan me vraagt, dan heb ik vette pech. Want ik mag nooit bij je weg. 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 Ik blijf altijd bij jou. En op een dag gaat de deurbel. Er staat Enrique Iglesias voor de deur. Die vraagt... Of je van mij wil scheiden en met hem wil trouwen. En dat we samen met hem in een heel groot huis wil gaan wonen. Waar heel toevallig ook George Clooney en Brad Pitt wonen. En dat je dan elke zondagavond gewoon naar Holland's Next Topmodel mag kijken. En dat je alle schoenen, tassen, kleren mag kopen wat jij maar wilt. En als je mij dan smeekt om die scheidingspapieren te tekenen, heb jij ook vette pech. Want jij mag nooit bij me weg. Je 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 blijft altijd bij mij. En ik blijf altijd bij jou. Punt.